De laatste vertochten moesten nu het vak komen in de rechtszaak tegen de sneldikblokkeerders. En kick-out Zwarte Piet mocht gebruik maken van haar spreekrecht. Nou, er baden een soort. We gaan erom waarom naar de rechtbank in Ljouwert. Daar zit Auke Zelderust. Auke, die begon dus met Jenny Douwes. Ik denk dat we daar alle keer op zitten te wachten zijn, of net? Ja, Jenny Douwes wordt ook als het gezicht van de blokkade. Ze had in november een oproep die op Facebook om mijn auto's, vrachtwijn, paard en wagens die er zelfs nog bij naar de A-zone te komen om ervoor te zorgen dat in elk geval de bussen net op die het in dokken komen zoeken. Nou, ze kwam van de morgen voor om 9 uur en ja, haar verhaal wie toch krijgt even wat oors dan iedereen tocht, want ze zei van ja, mijn luisteren, ik heb dat misschien wel op Facebook zet, maar krijgt op die het ik weer voorthellen. En 2 dagen van tevoren en daarna is de zaak ontploft. Dus ik viel mij echt net verantwoordelijk voor wat er uiteindelijk gebeurd is op de Azzonen. Ik wie er zelfs net eens bij. Ik wie mij mijn ben zonder ben, wat ik zeg, hier die thuislitten, in Dokkum. Dus zij zei dat ze net schuldig is aan opruiing, want dat is de onklacht in haar. En ze zei zelfs van ja, ik ben net pro-Zwarte Piet, daar gaat het net om. Ik heb zelfs een heel soort vrienden die zin Zwarte Piet binnen, daar gaat het mij net om. Ik ben in elk geval net schuldig aan opruiing. Nou had Douwes naar eigen zin de oproep op Facebook verwijderen op last van de politie. Zie ik toch toen dat het van haar kleer weer, maar dat blijkt ook oors. Ja, dat blijkt ook oors. Zij kreeg een telefoontje van een politie die zei van dan mast die oproep van Facebook helje, want oors we misschien wel vertocht van een strafbaar feit. Zij toch dus daarmee van als ik het er al helje, wil ik dus net vervolgen. Maar toen dus die onklacht wel bij haar in de bus kwam, schrok ze even van ja, dit wie net de oorspraak. Maar dus van de morgen moest ze dus echt wel voorkomen. Jel wijs haar verhaal Gieze Oer op het Fries. Hoe had hij erop reageerd? Ja, het Fries dat speelt toch deze dagen wel een rol, ja? De Friese taal. Die wordt net altijd een verstaan en van de wie en ik de tjenstanders van Zwarte Piet in de rechtszeel uit Amsterdam en Rotterdam. En die vregen haar af van ja, wat wordt er zo nou en dan zijn? Toen is er nog een tolk bij hellen. Maar uiteindelijk is dat al een keer opgelost. Een journalist uit het Westen zei ik nog van nou, spreek toch allemaal Fries, dan verstaan we dat allemaal in ieder geval. Nou, dat is opgelost en iedereen koe elkaar het wel verstaan. Dan hebben we ook nog begrepen, Auke, dat een van de beziekers van een mooi leuk uit de zeelroen is. Waarom wie dat eigenlijk? Ja, die wie leuk omdat hij toch dat een van de kick-out groep onder twittering weer vanuit de rechtszeel. Nou, dat mij net alleen nog passen mij de telefoonbroeken. Nou, uiteindelijk blijkt het zo te wezen dat Jerry Avri, die leidt dat van de media nog even uit, die wie nog dwaalde mij zijn speech voor van de media op zijn laptop. En daar had hij dus officieel wel toestemming voor, omdat hij een partij is in dit proces. Ja. Nou, dan wie er dus van de media spreekt hij het van de meesten van kick-out Zwarte Piet. Hoe is dat gaan? Ja, de beide gezichten van die organisatie, dat is Michel Essayas en dan die Avri, die Jerry Avri. Die kwamen van de media onder het woord en dat we toch wel betogen die erin hakten, zeg maar, voor het eerst dat we echt de orenkant van het verhaal te jaren kregen. Hoe zij Isaias vertelde, Bigelix, hoe hij opgroeide als jonkje en dat hij echt opgroeide bij het Sinterklaasfeest, maar dat letters hij hem uitscholden waard. En dat hij uitscholden waard, hey, jij bent de knecht van de Sint toch? En dat hij vervolgens daar toch last van hoorn had. Hij zei dus uiteindelijk is het een feest worden van pesterijen en discriminatie. En ja, voor Gwolmeesken is de Sinterklaas die het een feest, voor u is het een hel, zei Essayas. Meer hoe zijn, ik heb heel even naar zien. Als wij de NTR te verantwoorden willen roepen voor de racistisch invullen van de intocht, hebben wij maar 1 dag. Ik zeg het nogmaals, 1 dag. En die ene dag werd ons afgenomen. Ja, nou had het IPB ministerie al heel duidelijk zijn dat ze deze rechtszaak los zien willen van de Zwarte Piet discussie. Dat slaagt het net, hè?
Nee, dat slaagt het net. En je hebt een krek trouwens naar Sherry Avrië, de orenman van de kick-out Zwarte Piet. Die zei ik in zijn laatste woord, ik lees het even voor. Dit was niet een nuchter Fries uitje op de A7. Dit was georganiseerde misdaad. En geloof me Friesland, dit zijn geen helden die verdachten. Jullie kinderen verdienen betere helden. Zo eindigde hij zijn speech. En inderdaad, dit wat er Joert gebeurt, maar ook de eerdere dagen hier in de rechtbank, kun je net losjen van de Zwarte Piet discussie. Ik al wil het ministerie dat en ik eigenlijk alle orenpartijen. Dan de laatste vraag. Morgen is echt de laatste dag van het proces. Wat zit er dan nog op het programma? Nou, morgen is weer een dag waar mijn spanning naar uitzien wordt, want dan komt het ministerie mij de eerst voor de 34 vertochten. De eerst voor de onklacht, het verhinderen van een demonstratie en het blokkeren van een arzoon. Daarna krijgt de advocaat van de vertochten het woord om te pleiten. En mogelijk, als er dan nog tijd voor is, dan krijgen alle vertochten het recht om het laatste woord te krijgen.